Cultuuragenda. Met Reinier Eggen. RTV Parkstad. En we laten zich eens even voorstellen. Links naast mij. Jolinde, secretaris. Allereerst bedankt voor de uitnodiging. We zijn deze keer met een voltallige team. Naast mij Jo Vleugels, penningmeester en technische brein achter de website. En dan Martin Kreewinkel, een van de grondleggers van de site in Kerkrade. Ook bekend als muzikant en als auteur. Maar daar komen we straks misschien nog even op terug. En dan hebben we nog niet verteld waar we het over gaan hebben. Vertel even waar we het over gaan hebben. Het hoofdonderwerp is natuurlijk Kerkrade Wiki. Kerkrade Wiki. En als jij wil weten wat Kerkrade Wiki is... ja, dat is net Wiki de Viking, dat niet. Zeker niet. Daar hoor je zometeen alles over van de drie heren. Zoals gezegd, Jolinde, Jo Vleugels en Martin Kreewinkel. Kerkradewiki.nl. Ja, dan vraagt u zich natuurlijk af, wat is dat? Ik ga het woord eens even aan een van de oprichters, grondleggers van die website het woord geven. Martin Kreewinkel, goedenavond. Dag Reinier. Ja. Vertel, kerkradewiki.nl, hoe ben je ooit op het idee gekomen... en wat was het idee erachter om dat 10 jaar geleden te gaan doen? Het was niet echt mijn idee, het was ons idee. Het idee is ontstaan dankzij Ruud Habers en mijzelf. Mm-hmm. Het was in de tijd, ergens in de jaren 80 van de vorige eeuw... toen begon het computer... Ja, het internet was er nog niet... maar men had de gewoonte om computers onderling te verbinden. Mm-hmm. En mensen gingen bij elkaar kijken... welke leuke programma's dat men kon downloaden... Oh, toen al? Ja. Ja. Als maar niks kost. Ja, vertel verder. Ja, Ruud en ik hebben toen bedacht om ook een BBS op te starten. Een bulletin board system. Mm-hmm. Kerkrade hadden wij er 3, als ik me goed herinner. Dat was eentje van Loek Engels. Een van ook een juffrouw waarvan ik de naam even niet weet. En Klankstad BBS. Mm-hmm. En wij wilden ons onderscheiden... door op ons bulletinboard ook informatie over Kerkrade aan te bieden. Mm-hmm. Historische informatie, interessante gegevens, dat soort dingen. En eigenlijk een beetje een VVV in het klein. En dat is de voorloper geweest van Kerkrade Wiki. Dus jij was al voorloper van websites, zoals ze er nu zijn? Ja, internet, zoals gezegd, bestond toen nog niet echt. Nee, ja. Het waren internetverbindingen met snelheden van 300k per minuut. Razend langzaam. Kun je tegenwoordig niks meer mee? Nee. Ja. En op een gegeven moment komt Ruud naar mij toe met het idee van... goh, zullen we een Kerkraadse encyclopedie starten? Mm-hmm. En mijn eerste vraag was van... goh, heb je vreemde padders gegeten of zo? En ik vond dat... zo'n bizar idee. Mm-hmm. Maar Ruud is ermee gestart. En hij kwam met de eerste voorbeelden aanzetten. En ik had zoiets van, goh, dat is echt interessant. Daar gaan we mee aan de slag. Mm-hmm. En gaandeweg is het gegroeid. Bijna 30 jaar geleden is dat uitgegroeid tot het ontstaan van de Stichting Kerkrade Gisteren en Vandaag. Stichting Kerkrade Gisteren en Vandaag. Nou, ik ken heel veel stichtingen binnen Kerkrade, maar die nog niet. Nooit van gehoord? Nee. Dan moet je toch eens kijken op kerkradewiki.nl. Ja, kijk, dat bedoel ik. Dan hebben we de inleiding ervan gehad. Hoe voelde jij je toen dat allemaal groter werd? Daar ben ik niet echt mee bezig geweest. Nee, gewoon door. Ja. Het was leuk om in de historie te spitten, om artikelen te schrijven... om de encyclopedie te zien groeien... en uiteindelijk ook op internet terecht te zien komen. Ja. Bij deze trouwens, als er kijkers en luisteraars zijn... die dadelijk eens even een kijkje gaan nemen op die website... kerkradewiki.nl dus. Ja, er staat een hele hoop cultuur op. Vandaar dat de mannen ook bij mij hier in de cultuuragenda zitten. En als jij nou denkt van... hey, dit is iets wat leuk is om er ook bij te zetten... nou, dan kun je reageren. En dan komt dat bij de webbeheerder binnen. Hè?
En dan wordt dat bij gelegenheid zo snel mogelijk als het kan erbij gezet. Om de kijkers en luisteraars een idee te geven. Hoeveel gebruikers zitten daar al op? Ja, wij zitten op dit moment maandelijks rond de 8000 bezoekers. Sinds we de laatste keer hier waren enorm toegenomen. We zaten op 3.000, 4.000 bezoekers per maand. En we gaan richting de 100.000. Het leuke is, ik ben nu net ook op dit moment aan het kijken. Hè, we kunnen real-time zien hoeveel gebruikers op de site zitten. Maar je ziet ook bijvoorbeeld waar de gebruikers vandaan komen. Op welke woorden dat ze gezocht hebben. Zelfs de leeftijdscategorie. Dus je hebt heel veel informatie over de gebruiker. Want als ik nou kijk bijvoorbeeld, dan zie ik een van de topscorers ook is Roger Dassen. Roger Dassen, ja. De man van Petra. En voor de mensen die op ASML gaan zoeken. De oude discotheken scoren altijd goed. Dancing Discotheek Bacchus zie ik net. Ja. Salon Capri, dat zijn de dingen waar mensen op zoeken. Ja, dat zijn historische dingen. Hè? En dat is net het leuke aan die site van jullie. Daar staan stukken op die mensen zelf geschreven hebben en naar jullie sturen. Hè? Ja. En jullie krijgen daar weer reacties op. Dat voegen jullie weer toe. Hè? Ik bedoel, vertel even hoe het allemaal in elkaar gebakken wordt. Nee, dan kom ik dadelijk bij Jo Vleugels natuurlijk. Want die weet precies hoe die inhoud in elkaar gedraaid wordt. Hè? Ja. Ja, laatst was er iemand die had mij gezocht en die was de naam van mij kwijt. En die ging gewoon zoeken op een bepaald stopwoord en hij had me gevonden. Ik zeg, ja leuk is dat, inderdaad. En dan gaat het niet zozeer om mij. Het gaat om het behoud van een stuk historie en wetenswaardigheden van Kerkrade. Jo, die kan daar dadelijk over de inhoud nog veel meer over vertellen. Jo, jullie bedruipen je op dit moment volledig zelf, hè? Ja, we hebben helaas geen bronnen van de inkomsten. De kosten zijn ook niet echt hoog. Wij doen het uiteraard pro deo. En de enige kosten die we hebben, dat zijn de kosten van de hosting van de website. Opmerkelijk genoeg de bankkosten van die paar transacties die we doen. En dat zou erg jammer zijn als een encyclopedie met 5000 pagina's informatie, 100.000 bezoekers, die al meer dan 25 jaar bestaat, verloren zou gaan als er geen inkomsten komen. Ja, dus bij deze eigenlijk een oproep van jullie om een beetje ondersteund te worden in de kosten, laat ik het zo zeggen. Ja. Niet echt een vette sponsor, nee, een ondersteuning in de kosten om de website in de lucht te houden en de dagelijkse gang van zaken met betrekking tot de kosten die daarmee gemoeid zijn. We praten over €1000 per jaar, dus dat zijn geen grote bedragen. Daar zou ik haast van zeggen, dat moet met 20 man moet dat op te lossen zijn. Ja, dat lijkt ook. Ja, Jo Vleugels, de man die het een en ander kan vertellen over de inhoud en hoe je de inhoud van de site kan zien. Hè? Vertel, Jo. Ja, prima. Laten we eerst met een heel saai stukje beginnen, de gebruiksaanwijzing. Oh jee. Je gaat op internet naar kerkradewiki.nl. Ja. Dan komt er een pagina, er staat heel groot een knop inhoudsopgave. Ja. Daar druk je op en dat was het. Dan zit je midden erin en kun je vinden wat je wil. Dat was het saai gedeelte. Ik wou net zeggen, dat kun je zo onthouden, heb je geen gebruiksaanwijzing voor nodig. Dat klopt. De leuke dingen, die misschien een beetje verborgen zitten onder de knop verhalen. Verhalen die zijn erg leuk. We hebben daar dingen in gepubliceerd die nergens anders te vinden zijn. Ik wil er een paar opnoemen, niet de verhalen, maar de titels van de verhalen. Dan weet je waar het een beetje om gaat draaien. Ja. Ik begin met de legende van Caspar Paffe, kolenboer aan de Hoofdstraat. Kijk, dan begin je toch te denken, wat mag dat zijn? Wie was dat? Nou, dat is allemaal te lezen. Tweede verhaaltje, de sigaar van Herman Dickens. Maar een heel klein verhaaltje, maar ook waar gebeurd trouwens. Dat is de moeite waard om te lezen. Ik noem nog een verhaal. Het jongetje naast de jukebox gaat over Heintje en het café van zijn ouders. Simons! Heintje Simons, ja. Heel leuk verhaal. Roofmoord op de Krombacherhof door Martin Kreewinkel. Hier naast me. Roofmoord. Ja, hij heeft die roofmoord natuurlijk niet gepleegd. Nee, maar... Ja, nee, je zegt door Martin Kreewinkel. Wacht even, dadelijk hebben we nog de politie aan de deur staan. Ja. Misschien heeft hij hem wel opgelost, de roofmoord. Dat weet ik niet, maar... Kijk, en zo vind je allemaal hele leuke dingen op Kerkrade Wiki. Waar een
grote encyclopedie eigenlijk over grote dingen gaat, hebben wij het heel vaak over kleinere dingen die leuk zijn om te lezen. Een pagina van Nette Kruse bijvoorbeeld, van Open Lempje. Ja, waar vind je dat? Ja. Die pagina is er. Er zijn 191 pagina's over muzikanten in Kerkrade. Ah, kijk eens aan. Ja, kijk, je moet het maar ergens bij elkaar zien te vinden. Het staat allemaal erop. Dan organisaties. We zijn geen telefoonboek. Je kunt niet de telefoonnummers opzoeken waar je moet gaan. Nee, we hebben veel meer de geschiedenis en de achtergronden van alles wat we willen vertellen. Dus we vertellen over de buurtverenigingen, huurdersverenigingen, orkesten, politieke partijen. Dat hele zootje... Nee, zootje mag je niet zeggen. Maar heel veel organisaties zijn er te noemen. Heel veel gebouwen. Nou, je kunt het zo gek eigenlijk niet opnoemen. Ja, dus via de inhoudsopgave beland je misschien weer... Hè, dan heb je een hoofdinhoud. En via die hoofdinhoud beland je weer in allerhande andere... Ja, want de artikelen bevatten ook links. Hè? Ja. Er zijn woordjes die zijn rood gekleurd. En als je daarop klikt, dan ga je weer naar de pagina van dat betreffende woord. Dus kun je door blijven kikken. Dus Martin, even naar, laat maar zeggen, de programmeur achter het verhaal. Kan dat oneindig of is daar ooit een limiet aan de webserver? Ik denk het niet, hè? Daar heb ik niet echt een kijk op. Nee, maar een webserver die draait nooit vol. Ja, we draaien toch behoorlijk met die 100.000 bezoekers al. Dus we zitten iedere keer dat we toch een beetje weer bij moeten kopen. Ja, qua verkeer, maar qua inhoud kunnen we... Qua inhoud kunnen we onbeperkt groeien. Kunnen jullie onbeperkt groeien. Ja. Wat dat betreft is het ook interessant om te vermelden dat onze encyclopedie interactief is. Bezoekers, lezers, die kunnen reageren op artikelen. Ze kunnen artikelen aanvullen. En wij verwerken dat naar de hand. Of er zegt iemand misschien van... hey, dit is wel redelijk goed, zit het in elkaar... maar dit klopt niet helemaal. Hè? Ja, en dan corrigeer je dat. Ja, niet direct, hè? Nee, niet niet direct. eerst gecontroleerd of dat wel klopt wat we te horen krijgen. Ja, zeker. Nou, misschien moeten we ook even vermelden dat ze ons niet alle vragen kunnen stellen. Want zo zie je ook vaak onder artikelen staan... ik noem maar wat, het beeldje Viva la Vida. Waar kan ik dit kopen? Ja, nergens. Dat weten wij dus niet. Nee, dan zou je die Spaanse kunstenaar moeten vragen. Precies. Of die het nog ergens... was een Spanjool, hè? Ja. Of die het nog ergens in het klein heeft. En dan zal dat best wel €1 kosten. Jo, als ik kijk naar artificial intelligence en ChatGPT... Ja, wat denk je dan van de toekomst van wikikerkrade.nl? Ja, Kerkradewiki.nl. Ja, hele goede vraag. Ik heb gisteren ChatGPT zelf gevraagd. In hoeverre ben je in staat om een encyclopedie te maken? En het antwoord luidde, ja, dat kan ik in de toekomst. Maar toen ik zei, in hoeverre ben je in staat om Kerkrade Wiki te vervangen... kreeg ik een leuk antwoord, ik kan het je een keer mailen... van dat kan ik niet, want dat is een lokale aangelegenheid... waarbij lokale bronnen heel belangrijk zijn. En dus voorlopig maken we ons nog geen zorgen. Ja, ik hoorde vanmorgen ook iets, het is helemaal hype op dit moment... Hè, dat als je dan chat... dat die ook leert van jou en dat die dat weer allemaal opslaat. Ja, jongens, het is een gekke tijd. En men is zich nu ook af aan het vragen... ja, hoe zit dat met rechten? Groot in het nieuws op een gegeven moment... dat een mevrouw door een stem die gewoon nagemaakt was... Hè, de stem van haar eigen dochter... geld had overgemaakt, enzovoort, enzovoort. Dus let op. Maar goed, dat is een heel ander onderwerp. Misschien moeten we daar ook eens een keer een thema aan wijden. Maar dat hebben we al eens een keer gedaan. Van let op met phishing mail en weet ik wel. En vooral als het vakantiegeld er komt... Hè, dan zijn de bandieten ook hartstikke gek op... om dat afhandig te maken via de bankrekening... en via WhatsApp en weet ik wat allemaal. Dus laat je daar niet... door om de tuin leiden. Jo, waarom zou iemand die kerkradewiki.nl een warm hart toedraagt... dat moeten doen met een, laten we zeggen, kleine geldelijke vergoeding? Ik wil hier niet blijven schreeuwen om... Ik bedoel, dat moet gewoon te realiseren zijn. Als er 40 man zijn die €25 willen betalen... zijn jullie uit de kosten. Laten we het zo simpel stellen.
Ja, als er een rijk iemand ons een erfenis nalaat van 500.000... zou dat nog leuker zijn. Ja. Dan hoeven we ons voorlopig helemaal geen zorgen mee te maken. Ja. Nee, maar goed, we zijn er nog over na aan denken... hoe we aan geld moeten komen, maar eens plat te zeggen. Maar dan is wel een vraag die beantwoord moet worden. Mm-hmm. Ja, je moest even iets korter op de microfoon... om te vermijden dat je wegvalt. Jo Vleugels, waarom moeten mensen dat gewoon omarmen? Vertel. Waarom moeten ze het omarmen? Het is net, hoe ging je vroeger de cowboyboekjes lezen? Zo'n 50 jaar geleden. Het was spannend, het was leuk, er gebeurden mooie dingen. Dat doet kerkradewiki.nl nu nog. Ja. Als je naar die inhoudsopgave gaat, ben je verloren. Want je ziet zoveel dingen die je allemaal interessant en leuk vindt. Je blijft klikken. Ja. Bezoekers blijven ook heel lang hangen op de site. Slapeloze nachten krijg je ervan. Juist. Martin Kreewinkel, naast, laten we maar zeggen... oprichter samen met Ruud Habets... die helaas niet meer onder ons is... maar die wij wel in ons hartje bij ons dragen nu we het over dit thema hebben. Ruud is mee in het kijken en luisteren trouwens ook. Martin is een kleine 1000-poot, want we hebben het nu over Kerkradewiki hebben we het gehad. We gaan het zo meteen met Martin nog even over wat anders hebben. En dan zien jullie... ben je trouwens al gepensioneerd, Martin? Nog niet. Volgend jaar augustus met een beetje geluk. Oh jee, dan krijg je nog veel meer tijd. Martin Kreewinkel, een van de oprichters en grondleggers... samen met Ruud Habets van kerkradewiki.nl. Ja, dat is echt een 1000-poot. Martin, vertel. Ik heb tijd te veel, denk ik. Vertel dan. Ja, je doelt waarschijnlijk op het verschijnen van de Kleine Prins. Ik doe nergens op. Vertel gewoon. Okay. Dat is mijn laatste actie, zal ik maar zeggen. Ik heb Le Petit Prince van Antoine de Saint-Exupéry vertaald naar het Kerkraadse dialect. Ja. Omdat ik van mening ben, niet alleen... Ja, het was leuk om het nu te doen, want in april 1943 is het voor de eerste keer verschenen. Mm-hmm. Dat is nu dus precies 80 jaar geleden. Ik denk, dan heb je een leuke mijlpaal. En ik heb het in de eerste instantie geschreven... omdat ik het een hartstikke leuk verhaal vind, achteraf. En omdat ik het... Ja, ik hoop dat ik door dit boekje... de jeugd van Kerkrade een beetje kan aanzetten... tot het lezen van het dialect... of het daarmee bezig zijn. Mm-hmm. En waar gaat het over? Even een klein tipje van de sluier. Een piloot die krijgt motorpech en landt in de woestijn... Daar leert hij een klein mannetje kennen, een prinsje. Ze trekken een dikke week samen met elkaar op... en vertellen elkaar over het leven en het volwassen zijn... en vooral wat daar niet leuk aan is. Oké. Als er nou mensen zijn die zeggen van... ik zou dat boekje wel willen hebben. Wat wilt u zich voorstellen bij dat boek? Is het een groot boek? Is het een dik boek? Is het een makkelijk boek? Vertel. Het is een klein boekje. Het was in mijn middelbare schoolperiode... hartstikke populair onder de klasgenoten voor de boekenlijst. Want dat is een klein boekje waar je zo doorheen leest. Kijk, eigenlijk. dat bedoel ik, ja. Ik heb het destijds niet gelezen... want ik had Le Mur van Jean-Paul Sartre gevonden. Dat was nog kleiner. Ja. En het heeft tot mijn 62e geduurd... voordat ik De Kleine Prins gelezen heb. En ik was helemaal onder de indruk van het verhaal. Mm-hmm. En ik had zoiets van... dit moet je gewoon in het Kerkraads publiceren. Want het is in 500 talen omgezet. Alleen nog niet in onze dialect. En dat vond ik best een gemis. Kijk, en daar dook jij in? Ja. Waar kunnen de mensen het krijgen als ze het willen hebben? Het is alleen online te krijgen... via 24boekprint.com/shop. Oh jee, dat is... Het is een hele mond vol, maar als je nou naar Kerkrade Ja. Dan zoek je mij op en dan kom je uiteindelijk ook bij het boek terecht. Dus kerkradewiki.nl, je zoekt op Martin Kreewinkel... en je komt van alleen bij het boek terecht. Of zoeken op De Kleine Prins, dat gaat misschien nog iets sneller. Of zoek op De Kleine Prins. Ja, en Martin zal er te bescheiden voor zijn. Maar ik kan ook nog vertellen dat hij een hele goede muzikant is. En als je op Soundcloud gaat zoeken op Martin Kreewinkel... vind je ook nog hele goede muziek. Ja.
Okay. Ja, ik heb al eens muziek van Martin gedraaid. Mannen, mag ik jullie bedanken voor de komst naar de studio. Bedankt voor het item kerkradewiki.nl. En voelt u zich geroepen, kijkers of luisteraars, om deze mannen te ondersteunen met het in de lucht houden van die website. Nou ja, je weet ze te vinden, hè. Ga gewoon naar die website en zeg, ik wil u ondersteunen. Zo. Mannen, bedankt voor de komst in de studio. En lekker in het dialect, waar. Adieu. Adieu. Adieu.